Woensdagavond is de verkiezingscampagne voor een nieuwe nachtburgemeester van start gegaan. De avond begon met de onthulling van een speciaal biertje, de Nachtwacht. Speciaal gebrouwen ter afsluiting van het huidige nachtburgemeesterschap van Angela Verkuijlen. De nachtburgemeester is dé ambassadeur van de Nijmeegse nacht en cultuur. Hij of zij stimuleert de culturele en nachtelijke dynamiek van de stad, ontplooit initiatieven die bijdragen aan de ontwikkeling van de lokale economie en de vergroting van de leefbaarheid. Wie zich verkiesbaar wil stellen, heeft nog tot 28 februari de tijd om zich op te geven. Op 23 maart wordt bekendgemaakt wie zich daadwerkelijk de nieuwe nachtburgemeester mag noemen. Wil je de volledige reportage zien? Kijk dan op www.rn7.nl. Dierenweide Het Fenneke in Groesbeek kampt met wateroverlast. Het Fenneke biedt onder andere dagbesteding aan cliënten van Plurijn en werd enkele maanden geleden heropend na een verbouwing. De wateroverlast wordt veroorzaakt door de vele regenbuien van de afgelopen tijd. De gemeente Bergendal heeft aangekondigd het probleem dit voorjaar op te gaan lossen. Zo worden de regenpijpen van de daken aangesloten op het riool en komt er een gootje dat het regenwater moet opvangen. Ook wordt er gekeken of er een drainagesysteem een goede oplossing kan zijn. Bij zo'n systeem wordt het regenwater onder de grond opgevangen, waardoor het regenwater in het riool terechtkomt. In het Wiegense Kasteel is deze week de foto-expositie over 100 jaar gemeentehuizen geopend. De expositie is samengesteld speciaal ter ere van de verhuizing van het gemeentehuis vorig jaar. Toen verhuisde het Wiegense gemeentehuis naar het voormalige pand van de Rabobank. In de tentoonstelling zijn foto's van vorige gemeentehuizen te zien, die toen nog in de verschillende kernen van de gemeente stonden.